De laatste jaren begint de zomervakantie met Speelstad. Juniorkamer Venray toverde ook afgelopen zaterdag voor de 4e keer alweer het Schouwburgplein om in een grote speeltuin voor de jeugd. Ook mede door het goede weer genoten de kids en hun ouders van alles wat er te doen was op het plein. We hebben diverse attracties. We hebben een stormbaan, er is een schminkkar, er is een carousel. Men kan pannenkoeken bestellen, er zijn diverse springkussens en we hebben natuurlijk de schitterende fontein hier van het Schouwburgplein voor niets erbij. Ik vind het echt keileuk. Leuk voor de kinderen, de hele dag kunnen ze hier maar aan. Hoppakee. Ik vind het heel goed, sowieso dat het buiten is, dat de kinderen lekker buiten spelen, lekker rausen. Ja, dat is toch ideaal. De entree voor de kinderen bedroeg €5. Samen met de sponsoring hoopt de organisatie zo'n €6.000 in te zamelen voor een bijzonder project. Het project waar we dit jaar en het komend jaar en misschien nog wel in 2018 nog druk mee bezig zijn, is het realiseren van een spetterbad in het vlakwatergebied. Het wordt ongeveer een bad, 20-30 centimeter diep, 20 vierkante meter en het zal worden gerealiseerd in de nabijheid van de speeltuin in het Vlakwaterbos. Dat is echt leuk, want dat missen we wel. Echt een spetterbad voor de kleintjes. Bij het pannenkoekhuis moet een speeltuin en een zwembad zijn. Ik ben sowieso voor het buitenspelen, dus een spetterbad, dat sluit daar helemaal bij aan. Volgend jaar hoopt de juniorkamer hun lustrum-editie te kunnen vieren.